In de nieuwe werkwijze van Zorggroep Antonius wordt net meer alleen maar skim maken, maar willen ze met de cliënt praten waar die verlet van had. Nou, hij is soms eenzaam en dan wil hij liever een gesprek of een wandeling maken of de hond uitlaten of misschien geld halen of boodschappen doen. En wij bieden op dit moment schoonmaakdiensten. En wij willen eigenlijk zorgen dat we met de thuishulpdiensten, in plaats van puur de schoonmaakdiensten, dat we veel beter aansluiten bij de behoeften vanuit de patiënt en vanuit de cliënt. Ze vreet je er ik nou van, kun je me alsjeblieft even helpen om bijvoorbeeld een maaltijd in kleed te zetten. Of even een blokje om te rennen en even de wijde wereld in. En dat merkt wel, maar helaas kunnen we dat net bieden op dit moment. Dus ik hoop echt dat dat in de toekomst gebeuren zal. Toch minder tijd te besteden aan administratie en toch het geld dat ze van de oorhiet krijgen op een ei te verdienen, kunnen de thuiswaargers haast orenzaken doen als alleen maar skimmaatje. En dat willen ze graag. Ja, je hebt je zorghart. En je wil het heel graag voor de mensen beschutten. En als het net kan, dan rekt je dat wel. Ja, absoluut. En zou dit dan een hele grote verandering wijzen in je werk? Ja, en ik denk menselijk. En dat je eindelijk echt dwang kennen wat de mensen vregen. Dus echt vraaggericht. Actie op ondernemen in plaats van wat willen wij, maar echt vanuit de mensen. Dus daar heb ik ontzettend veel zin aan. Ja. Dus de hoop is wel dat het er ook is? Ja, absoluut. Absoluut, ja. Als gemeenten en het Rijk net akkoord gaan, dan verliezen de 630 medewerkers hun baan. Maar dit plan van de Zorggroep houdt 80% van de medewerkers werk.